Het zou je het zo extreem en waar worden, maar één ding is zeker, we gaan vissen te warm aanklaard. Vasthouden in het hoofd. Maar we zijn bij het museum. Zullen we zien wat je te rijden is. In ieder geval, we moeten een uur vertoeven. Want de bus die gaat over een uur. En stream en wabel. Dus. Maar even de laatste denkjes en dan gaan we ze weer op paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes. Ja, we zullen met de bus op stap, weet je hem nog? We zullen een mijn beziekje. Het waar belooft net volle goeds, mag ik leren. Daar kunnen we eens op klaaien. Ja. Dus je kijkt ik 24 graden. Oh, echt? Wat? Het zou je het zo extreem en waar worden, maar één ding is zeker, we gaan vissen te warm aanklaard. Vasthouden in het hoofd. Maar we zijn bij het museum. Zullen we zien wat je te rijden is. We zijn te laat voor de tour, maar geen probleem, dan gaan we de cijfer trainen. We zijn bij het museum Rammelsberg. In dit museum ga je minstens 3000 jaar om in de tijd. Verdeeld over jouw gebouwen zul je permanente en tijdelijke tentoonstellingen. Zo zul je het badhuis, de etsverwerkinginstallatie, de energiecentrale en het opslaggebouw. We gaan er even een slag doorheen. Mijn eigen ziekenboeg wint ze op alle ongemakjes kleer. En rekken er maar op dat er beteken wordt wat barren, hè. De mensen wien doen net minder knoffelig als je het onder de dij. Oh ja, en wat waren er nou eigenlijk woon in deze mijn?
In deze mijn is meer dan 1000 jaar zonder onderbrekkingen hoe het algemeen lead, koper, zink en zilver woon. De mijn sluitte in 1988 en is nu UNESCO Werelderfgoed. Nou, we kennen het museum net meer in. Dat is 4 uur in ze naar 2 plakken. Ja, dat is 6 te laat. En nou ja, we hebben wat omzien. Maar in ieder geval, daar komt een loft aan. Nou, dat belooft weinig goeds. En wij gaan net een paraplubuis. Dus denk je, ik ben net aan de wind waar ik in de kamer zit. Nou, dat zo dan. Anders. Hier zijn we bij de elektriciteitscentrale. Dit is gebouwd in 1906 en daarmee het oudste gebouw in het kerngebied van het museum in Rammelsberg. We zijn hier op weg naar de tentoonstellingsruimte. Nou, deze ruimte is op zich al een tentoonstelling. Nou, we hadden je wel zien en we naaien uit voor het meer naar waar wat er komt. We hebben hier een mooi plakje van, waar we correct even zitten kunnen. En een curryworst met een biertje is altijd goed en net. Cheers. Zei het in dus? Weet ik niet. Salven. In ieder geval, we moeten nog een uur vertoeven. Want de bus die gaat over een uur. En stream en wabel. Dus. Bierke en een curryworst. Ja, wat ook een braafworst. En ondertussen kunnen we de familie eten. Dus altijd goed.
Nou, we hadden de bushalte maar weer opzacht. En wacht ze op een bus in de minne waar. Maar net een spruitkaartje. Ja, op naar Alteno. Want daar staat dus Knauske. Voordat we eens Knaus op ziekje, even struinen. Niks? Oh. Ik denk van mij zo'n bregen, wel het je bent al alleen Ja. de punten niet. Goedemorgen, Manji. En we gaan hier aan wij. Even een morgen. Het is nog 10 uur. Het spul is in principe klaar. En dan hebben we een ritje van 4 en heel uur. En dan gaan we vlakbij Dresden gaan werken staan. Lomen. Nou, besjoet wel. Het waren... Het is wat wisselvallig. Nou ja, het zit droog, hè? Denken we altijd maar. Maar even de laatste denkjes en dan gaan we aan ze weer op paard. Stroom erop. Maar het ramen van de bokjes af vanzelf. Zo. En nu oprollen. Zo, die ben we skien. Nou, het hoeske er nog even om en dan, ja, dan kunnen we weer op paard, hè. We zullen hem graag de volgende keer weer. Ben je er dan ook weer bij? We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes en die fiets dit achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met I'm out of here.